denk zo dat iedereen zo langzamerhand het idee krijgt dat alles wat we doen te maken heeft met autorijden. Maar in de praktijk valt dat best wel mee. Op het moment ben ik wel echt onderweg. Ik ben onderweg naar Stad aan het Haringvliet om naar Willem op te pikken. En naar Willem vaar ik vanuit Willemstad aan het laatste stuk met de Zapata naar Stad aan het Haringvliet. Waar we aankomend weekend en het weekend erop met jeugd gaan varen. Ik hoop dat we een beetje gunstige wind hebben nu. Want het lijkt erop dat het tegen is. Maar mogen we er echt niet klagen, de zon schijnt en het is voor de rest heerlijk weer, dus, en het is leuk stuk varen. Dus ik, ja, komt wel goed. Ah, het is wel leuk toch Willem? Dat is leuk, dat is leuk. Helaas was het allemaal wind tegen, dus deden we het op de motor. Vandaag ga ik met Tim de kielbox proberen af te maken. We hebben hem inmiddels al 1 keer gevacumeerd. En nu gaan we fillers aanmaken met microballoons. Dat zijn een soort kleine glasballetjes. Hier de Ellen, die zit ook te doen. En daarmee kun je dus epoxy of polyesterhars verdikken. Waardoor je een soort pasta krijgt, een soort glamuur. Dat gaan we nu de hoekjes mee vullen, maken we mooi rond, zodat we straks mooi met glas eroverheen kunnen. Anders ontstaat daar lucht tussen. Dan ga ik polyester buisjes maken. Die komen in de kielbox waar daar de hand de bouten doorheen komen. Ik wil natuurlijk dat het hout niet verzadigd raakt met water, waardoor het eventueel kapot zou kunnen gaan, de kielbox. Dus we lamineren dan kleine busjes van polyester in, maar die moeten we wel eerst zelf maken. Hiervoor gaan we een pijpje, bekleed met plastic, omwikkelen met glas en laten uitharden. Na de hand maken we het buisje heel koud in de vriezer, waardoor het krimpt en daardoor kan je de buisjes eraf schuiven. Ik moet hem nog wel even schoonzagen, maar op zich is die prima gelukt. En dan was het zover, de jeugddagen. Een superleuke ervaring, zowel voor de kinderen als voor onszelf. Na het oefenen met onder andere over staggaan en genakeren was er ook nog tijd om even te zwemmen. Ik vond het dan ook weer jammer om zondag weer te moeten klussen. Eén kant van het kleine spand was helaas mislukt, dus die moeten we vandaag overnieuw doen. Op zich is dat niet heel veel werk, alleen je moet alles goed voorbereiden. Je moet rondom sticky tape plakken, de folie moet voorbereid zijn, de matjes geknipt en netjes vlak. De hars heb ik alvast voorgepompt, dus die hoef ik straks niet nog een keer te pompen. Ook als ik zelfs te weinig heb, heb ik een extra emmetje. De schuurpielie heb ik al klaar liggen met gaatjesfolie, biedermat met transportleidingen en al, dus dat rolt er straks uit over het geheel op het moment dat ik het verzadigd heb met hars. Dus ik denk dat ik klaar ben, dus let's go!
Tijdens het vacuümeren van dit span deden we proefjes met transportleidingen. Deze helpen de overtollige hars eenvoudiger af te voeren. Deze keer was het span gelukkig wel helemaal goed. De transportleiding heeft alleen een rand achter welke we nog moeten wegschuren alvorens we het span kunnen plaatsen. Vandaag zijn de jongens bezig met het kou halen van het laminaat aan de binnenkant van de boot. Zodat we later de spanten erin kunnen lamineren. Zelf heb ik erg last van mijn rug, dus ik kan helaas niet meedoen. Zoals je hier ziet zit de boot aan het infuus. Een enorme lange slang aan om alle stof af te zuigen. Het gaat mooi naar buiten. Benieuwd hoe het project verder gaat? Kijk de volgende keer naar Slow Motion op Watersport TV en abonneer je op het kanaal.